Ja, het gaat allemaal niet meer zo snel. Heb je er wel aanstaan of niet? Ja. Oh, godverdomme zeg. Ik ben niet aan het feest. Kom er even een zinnetje eruit. Kom bij man. Kom bij. Ik zit goed. Oh, godverdomme. Ik wil niks aan doen. Dat zeg je ook niet. Dat zeg je ook niet. Is dat zo? Ja. Ja, ik wil ook gewoon op. Oh, dat lukt niet. Nee. Oh, dat filmpje staat er nu eigenlijk op hoor.